bedankt en tot morgen. De post, firma. Wat? De post, je kwam toch de gazette brengen? Oh ja, dat is waar. Als mijn kop niet vast stond, zou ik hem nog vergeten. Ja. Hier, zie. Voilà. God, studiomail. Onze Wieke die volgt haar schriftelijke cursus journalistiek. Al is het journalistiek? Ja. Je kunt nooit genoeg kennen, zeg ik. Ja, ja, maar volgende maand is ze dat beu. En dan ligt die cursus daar, ik ken dat firma. Ja, dat is zo, hè. Er is nog een brief van een tv. Tja, ja. Tja, zou dat... Hé, hey, firma, niks voor mij? Ah, nee, zo gaat dat, hè, Pascal. Als de moedertjes uit worden, dan komen de brieven voor de dokters. Oh, merci, firma, merci. Allee, jong. Ik zeg al niks meer, ik ben al weg. Allee. Zeg, Pascalke. Ja? Jij ziet jij er nog heel goed uit, zeg dat ik het heb gezegd. Tot morgen, hè. Charmeur. Dag. Voetbal, dat is al wat hem interesseert. Allee, vorige week pakte hem een dag congé. Ik dacht, nu zullen we er eens op uittrekken met ons tweeën, hè. Maar nee, meneer moest gaan voetballen. Ik zeg, godverdomme, Xavier, je kunt toch eens een keer aan mij denken, hè. Tel ik niet meer mee misschien? Speel eens een keer meer met mij, hè. Eerst het spel en dan de dorst en daarna het boma-worst. Zeg, meneer Boma, mee we vuile praat. Dat is mijn nieuwe reclame voor op het voetbalpleintje. Begin jij nu ook al? Overal waar ik mijn kop binnensteek, gaat dat over voetbal. Allee, ik wil mij daar nu niet mee moeien, hè, maar... Die slogan, wie gaat dat nu lezen? Huh? Die 12 supporters? Hoe 12? Ja. Bij gedacht, tegen de brandweer was er zeker 100 man. Ja, ja. En je daarna meer van uw worsten verkocht? Ja, maar je moet dat zien op lange termijn, hè? Ja, dat zal ja. Het voetbal sponsoren is niet meer interessant. Weet je waar er wel toekomst in zit? En dat is vrije televisie. Ja. Ja, ja. Meer van die onnozelspelletjes. En een gewone mens mag daar toch nooit aan meedoen. Dat is reclame die rendeert. En dat tussen elk spelletje. Eerst het spel, en dan de dorst, en daarna een boba-worst. Boba-vleesindustrie. Ah, Pascal. Zal ik weggaan, meneer Bomen? Nee, nee, blijf maar. Hm. Hé? Nee, er is niemand. Ah, maar dat is Carmen, die is hier aan het werken. Nee, nee, aan het werken, Pascalke. Wat is? Bij Wieke? Allee. Dat is formidabel. Het goede brood? Ja, dat weet je, Pascalke. Als ik jonge mensen kan sponsoren, geen problemen. Hè? Ja, ja, dat is goed. Ja, je mag erop rekenen. Ja? Ah, Pascal. Pascalke. Pascalke? Zeg, laat mij alsjeblieft eens nadenken. Ja, forceert u niet, hè, meneer Boma? Meneer Boma heeft plannen, Carmelke. Het zou kunnen dat er binnenkort voor uw Xavier geen voetbal meer is. Geen voetbal? Oh, mag ik dan direct naar de kazerne bellen, meneer Boma, dat onze Xavier zich niet moet spoeien, dat er toch geen match is? Nou, Carmen, kom alsjeblieft, hè. Er is wel match, hè. Vanavond nog wel. Ja, maar vanaf volgend seizoen. Oh, zeg dat dan, hè. Ja! Ja! En wel, Xavierke, dat apprecieer ik. Oh, als je dat al niet meer over hebt voor je ploeg, vergeet het dan maar. Hier, Xavier. Vind je. En ik heb toch nog congé genoeg. Ah, merci, Pascalke. School. Zeg, Xavier. Blijf een stukje eten. Ik heb een lasagne in de oven. En bel Carmen dat zo komt. Dit June, hè, Pascal. Die weet niet dat ik hier ben, ze. Zeg, hier, ze. Daar kun je een olifant aan hangen. Proficiat. Gaat hier nog iets ergens? Ja, die klinkt daar. Oh ja. Xavier, eerst een pintje uitdrinken, want ik geef er nog een. Als Bieke. Als Bieke. Heb ik u dat nog niet verteld? Nee, dat heb jij mij nog niet verteld. En wat is er met ons Bieke? Zeg. Allee, tap maar een dagschotel. Je weet dat je nog moet spelen vanavond, hè. Oh, maar alleen, dan is dat al lang uitgewerkt, Xavier. Zeg, ons Bieke die heeft meegedaan aan zo'n zangwedstrijd voor televisie. Zo'n playback? Maar geen playback, dat moet alleen maar uw mond open en dicht doen. Nee. Echt zingen en zich begeleiden op de gitaar. Xavier, ze is door de preselectie, ze is geselecteerd. Het is niet waar, hè. Zeg, hoe weet jij dat? Uit goeie bron. En ik weet er niks van. Die goeie bron van u, die zou dat wel eens willen kennen. Ja, goeie bron, Oscar, dat wil zeggen dat je haar moet geloven zonder dat ze uitleg geeft. Ja, ik ken dat van in het leger. Ja, ja, het is goed. Zeg, wat zegt zij er zelf van? Maar ze weet het nog niet. Hoe? Maar enfin, Oscar, ik heb het daar nog niet kunnen vertellen. Je hebt ze zelf naar de superet gestuurd om een doos chips. Oh ja. Koopt het dan niet groot? Nee, dan moeten daar belastingen op betalen.
Zeg maar, die fameuze bron van u, hè? Ik vind het toch straf dat die mij niet eerst verwittigd hebben. Het is toch normaal in zo'n zaak dat de vader eerst verwittigd wordt en dat dan... Enfin, hang nu toch het klein kind eens niet uit. Wat? Xavier, ons beke die gaat het ver brengen. Ja. In elk geval verder als jij. En ik zou willen dat je niet meer bemoeit met haar toekomstplan. Oscar? Aha. En wie heeft er dan gezorgd dat ze gitaarles kon volgen? Hè? Trouwens, jij waart dat toch altijd tegen als ze in de showbusiness wou gaan? Ja, dat is waar, maar deze is iets helemaal anders. Ah ja? Trouwens, zijde jij al ooit op tv geweest? Xavier, pintje? Allee, ja. Doet, Dimitri. Doet. Ik weet het uit een goede bron. Je hebt overal gespion, hè? Oh, ik heb relaties, hè. Pas op. En eerlijk zijn. Zaken doen en eerlijk zijn, dat is mijn slogan. Dimitri? Ja? Hoe moet dat met die facturen hier? Oh, die twee die moet inschrijven en dat pasje, dat is voor in de prullenmand. Dat is in het zwart, hè? Nu dacht ik, is dit niet het moment om te starten met mijn vrije televisie? En als Bieke die soepmixwedstrijd wint en gelanceerd geraakt, dan heb ik een bekend wezen, een bekend gezicht voor mijn zender DDT, verstaat je? Ah, je laat dat kind eens bekend worden op de televisie en daarna stapt hij over naar een andere televisie. Ja, dat doen ze allemaal zien, dat lukt nu. Zeg, je zegt wel een verstandige vent, hè? Ah, wie zegt je? Maar dan zou ik natuurlijk... Dat spook staat ook overal te luisteren. Leuk spook. Dan zou ik natuurlijk mijn geld niet meer kunnen steken in de voetbalploeg. Dat begrijp je dus ook. Je zou het goed zot zijn, moest je nog een frank willen uitgeven aan die potstampers, hè? Ten meer, dat is gewoon een stuk grond, dat brengt u niks op, hè? Als je daar een weg door ligt, dan heb je een wijskant de bouwgrond. Weet je wat ik ga doen? Ik ga u helpen met mijn infrastructuur. Ah ja, voilà, hè. En om te beginnen kun je een stukje van mijn garage gebruiken, hè? Zeg, en ik heb nog een gedachte. Kom eens mee. Kom. Hier. Ik breng Bieke naar de studio in mijn oldtimers. Die oude Citroën. Bouwmakers zijn misschien een goede commerçant, maar van huis heb je geen verstand. Hè? Als een wagen 10 jaar oud is dat geen bal waard. Maar als je die nog een keer 10 jaar laat staan, dan is dat een oldtimer, dan is dat de grote chic. Hé, laat zeg. Hier, hè. Ik zeg jullie, dat komen ze filmen, Boma. Zeg, alsjeblieft, zeg. Hé, hey Oscar, als jij dat niet ook eens wou leren, hè? Ik heb andere capaciteiten, hè, Pascal. Ja, die ken ik. Ja, Pascalke, Oscar heeft gelijk, zeg. Iedereen heeft zo zijn kwaliteiten. Voilà, ze. Hup, is weer gemaakt. Allee, pak nu in het leger, hè. Daar zijn er die kunnen omgaan met raketten, dat wel. Ik kan omgaan met een schroevendraaier. Ja, dat zal nodig zijn ook. Als ik al die verhalen over het leger hoor, dan moet daar wel het een en het ander los zitten, hè, Xavier. Zing nog een pintje voor mij. Eerste plasje. Tap er maar een dagschotel. Pascal, je tap nog eens een pintje. Zeg. En als hem dan iets komt repareren, dan moet hij niet altijd op dat leger liggen kappen. Oei. Carmen is daar. En die denkt dat daar een korporaal in de kazerne is. Ik ga hem direct verwittigen, hè. Zeg. Dan mogen we ook eens laten repareren, ze nog. Ik zal ons ook Xavier sturen. Ja, Carmen, dat is een goed idee. Amai. Of is dat een typisch café-trucje? Je mag binnen, maar je graag niet meer terug buiten. Ja. Een filterke, Pascal. Ik ga eerst mijn handen wassen. Zeg Pascal, hoe is het met Bieke? Met ons Bieke? Ja. Heel goed. Oh, dacht je dat? Hoe gedacht je dat? Ja, ik hoorde meneer Boma telefoneren. Het ging toevallig over Bieke. Ah ja, dat is juist, ja. Allee, ik wil mij daar nu niet mee moeien. Nee. Wat is dat met Bieke? Allee, Carmen, ik zal het u vertellen. Ja. Xavier, haast u en maak dat je weg bent. Oscar, wat is dat? De schippapier. Ah wel. Ons Bieke. Carmen, ons Bieke die zal het ver brengen. Die gaat carrière maken. Ja, dat heeft ze zeker van Oscar. Bonjour. Ja, dit. Dit is Bieke. Je wordt je klinkjes laten repareren, hè? Wil ik
goed diep insteken, maar dan komt dat er iedere keer uit. Voilà. Allee, tournee zijn er al, Pascal. Ah, bon. Dan geeft Xavier en Oscar toch ook iets. Xavier, die is in de kazerne. Oh, ik dacht dat hij daar zat. Wie? Xavier? Xavier? Abel, wat doet jij hier? Is dat hier de kazerne? En zit nu recruten misschien op de pot? Ja, nee, dat is een grote schuiterij, dat weet iedereen. Nu heb ik niks gevraagd. Hè. Dat was wel te lachen, hoor. Daar kan ik niet mee lachen. En wat jij mee lacht, hè? Daar kan ik helemaal niet mee lachen. Nee, Carmen, je moet dat verstaan. Ik kon vroeger naar huis komen. Naar huis? En de, ja. Naar het café? Dus. Carmen, als hij is zo wat komen helpen. Hij heeft dat bord gemaakt en hij heeft klinkje van hier. Die klink? Ja. Die klink, dat moet eens bezien, zeg. Oh, ik heb ook Allee, Carmen. Ja, trek het u niet aan. Kom, wat drinken voor komen. Een whisky. De rots, godverdek, met mijn voeten spelen. Apropos, voorzitter. Nu dat je hier toch bent, zou ik het juist 2 minuten willen hebben over de toekomst van de ploeg. Ja. We zouden meer aan jeugdbeleid moeten doen. Ja. Sommige van de spelers van de kern worden te oud. En een echt jeugdploeg schuurt daar zijn toekomst in. Heb jij dat dik nerveus misschien? Oscar, de toekomst van uw ploeg. Ik heb nog niets gezegd. Ah, Bieke! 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 Kom hier, Kineke, kom, geef die doos maar aan mij, kom. Ja. Ma? Ja. Ja, ja. Zeg, mankeer ik iets? De vent gelijk ik. Dimitri. Het is goed, hè, Dimitri. Bieke, ik heb iets voor. Een brief. Zwijg. 2 brieven. Dank u. Ah, ja. Zeg. Allee, waar ga ik er nu naartoe? Dat zijn mijn brieven. Zeg. Dat heeft ze nu helemaal van haar moeder. Ja. De eerste de beste hè, die mij ooit nog eens durft beweren dat mannen het goed hebben in het onderwijs. Hè. Ha, die krijgt een trap onder zijn broek dat hij niet meer weet waar hij staat. Oh, Picootje, toch was het zo erg. Noortje, je kunt niet geloven hoe vervelend ze waren vandaag. Nu zijt je thuis en thuis is het anders, hè? Ja. Hmm. Hoe is het geweest? Goed. Is er geen nieuws? Nee. Ah ja, jawel. Bieke die mag zingen voor televisie. Bieke? Ja. Ah, ja, die heeft zo eens meegedaan aan een preselectie. Ja. Oh, dat is gelukt. Ja. Ah, wel, dat doen we deugd. Zoiets verdient ze toch? Ja, maar je weet nog niet alles, hè. Zeg, ik moet gaan shotten. Ik vertrek nu al naar de club. Ja. Ah ja, dan kan ik haar nog even feliciteren voor de match begint. Voor de rest nog nieuws? Ah, wel, ja. Is er iets kapot? Nico, verstaat je het nu nog niet? Oh ja. Ja, Doortje. Als jij de hele dag voor een klas had gestaan, hè, waarin 25 pubers constant met proppen naar het plafond zitten te schieten, dan had je ook geen goesting gehad. Nee, het is al goed. Ja, maar verstaat je dat dan niet? Ja, ik versta dat heel goed. Ga jij maar naar Bieke. Julia, dat ga ik doen, ze direct. Dan kun jij een beetje uitrusten om te bekomen van je zenuwen. Oh, nee. Als jij naar Bieke gaat, hè, dan ga ik mee. Zeg. En uw muziek? Ja, zet hem zelf af. Dimitri, kom in. Dimitri, goed. Ja. Nu gaan we weg. Allee, Bieke. Bieke, zeg nu eens wat er in die brief staat. Ja. Bieke, ik heb een A. Het kan niet beter. Een A? Ah, wel ja, voor journalistiek. Je weet toch dat cursus volgen en kijk wat ze schrijven. Kijk. Bieke, dat is heel goed, Kineke, maar je hebt toch nog die andere brief? Ja, die brief waarin staat dat je... Ja, Dimitri. Ja, wat staat erin? Oh, ik mag zingen voor televisie. Wat heb ik gezegd? Bravo! Bravo! Bravo!
op tijd zie. Bij gedacht. En jij gaat hier straks een generale repetitie houden voor ons allemaal. Ja. Ze moeten aftrap geven van de match. Ja, voor reclame. Dingen hebben we onze grote ster. Allee, Dimitri, moet je mijn handtekening geven? Ja. Dimitri is zo vriendelijk, wat zit daarachter? Het is een fan van mij. Voilà, omdat uw toekomst en die van mij en die van uw pa. Maar mag ik daar niets meer zeggen? Jawel. Je mag zeggen dat je geen enige heeft. Ja, ja. Dat moet je zijn. Allee, Dimitri. Allee, geef er een. Ja. Een dubbele whisky, Pascalke. Kom. Ah, Bieke, zeg, kom eens hier. Ik moet je nog feliciteren met uw overwinning. Je verdient het. Weet je waarom? Jij bent jong. Jij bent fotogeniek. En uw stem, hè? Je moet daar allemaal niet naar luisteren. Hij heeft dat ook allemaal tegen mij gezegd. Ja, dat klopt. Maar jij komt niet op televisie. Nee, de televisies komen naar mij. Een heel kamer vol en ze geraken niet meer weg. Plezant, hè, op deze moment. Plezant. Je ziet het, Bieke, hoe jaloers mensen kunnen worden. Gewoon blijven, Bieke, gewoon blijven. Zelfs al word je beroemd. Maar Pico, ik word niet beroemd. Voilà, bescheiden blijven, Bieke. Easy, kom. Wat krijg jij? Ja, Bieke, ga eens naar de superet. Ja. Waarom? Een doos chips halen. Ik heb toch juist weer gehaald? Dat was met zout, nu moet het met paprika zijn. Zeg dat dan in één keer. Paprika. Ah ja, ik heb dat gesnapt. Als ik 100 jaar ben, dan heb ik nog geen lief. Ja. Het is mijn kant. Ik ben jaloers. Even uw aandacht. Maar ja, je bent hier allemaal met mensen die mij goed kennen. Dus ik moet hier niet staan zeggen hoe belangrijk ik ben, zowel in de politiek als in de sport. Maar nu Bieke gaat meedoen aan die soepmixwedstrijd op televisie, dacht ik dat het moment was gekomen om te starten met mijn vrije televisie. Het opstarten van zo'n zender kost natuurlijk handenvol geld. Miljoenen! En onderneming is geen liefdadigheidsinstelling. Sponsoring moet renderen en dat zijn nu eenmaal de wetten van de commercie. Voilà. Het is onmogelijk om twee dingen tegelijkertijd te sponsoren. Dat is niet te doen. Dus, met beste vrienden moet ik tot mijn spijt zeggen dat ik de sponsoring voor FC De Kampioenen vanaf volgend jaar moet stopzetten. Dat kon niet anders. Wie Boma kent, weet dat hij niemand in de steek laat. Ja, ja, ja. En in het nieuwe project is er plaats voor elk van u. Ja. Kijk, Dimitri bijvoorbeeld heeft gezegd dat wij zijn infrastructuur mogen bezigen. Ja, en hij zal ook zorgen voor het vervoer. Beste vrienden, doe mij onlangs weer verpost. Als persattaché dacht ik dat wij niemand beter konden hebben, of het contact onderhoud, dus bij de gazette, dan Pascal. Doortje doet al de boekhouding voor Dimitri, dus zouden dat voor ons ook kunnen doen. En Carmen wordt het hoofd. Het hoofd? Ja, het hoofd van sanitair en hygiëne. Oké, wat is dat? Ik moet zeggen dat jij de wc's mag kuisen. Carmen, je moet u niks laten opgieten, ik zal u dat straks bellen. Ja, zeker. Pico, jij bent gewend van aan televisies te werken, jij bent de technische ploeg. Ik zat hier doen de reparaties. Ja. Je kunt al direct beginnen met te repareren. Dat is Oscar. Oscar? Daar is Oscar. Oscar, wat doet jij nu? Oscar, je doet onnozel, weet het. Ja, Pascal, ik ben onnozel, dat heb je al 1000 keer gezegd. Dan zeg jij die onnozel, Oscar. En jij wordt Zerant in de artiestenbaan. Ik ben in de eerste plaats de trainer. Ja, je hebt het ver gebracht, meneer de trainer. Ja, dat kan ik je niet kwijt, ik ben onnozel, ja. Enfin, Oscar, begrijpt je nu niet dat we eindelijk de kans krijgen om ons een beetje op te werken? Pascalke, ik ga mij klaarmaken voor de match. Mannekes, je weet wat er vandaag op het spel staat, hè? Misschien is dat een van ons laatste matchen.
Maar kampioenen zijn pas echt kampioenen als ze zelfs in de moeilijkste omstandigheden er kunnen invliegen. Gaan wij onze kop laten hangen? Ah, nee! Gaan wij ons laten afslachten? Nee! Gaan we winnen? Ah, ja! Oh. Bon. Succes, mannen. Amai, Bieke. Succes. Als we zo bij de andere keeper gaan staan, dan winnen we zeker. Oude snoeper. Oh, bitter. Oh, shit. Hey, pa, wat is het? Nog niks, kind. Jawel, er is wel iets. Bieke, je weet het, hè. Ik wil uw carrière niet in de weg staan. Amai, dat klinkt plechtig. Jij moet de pasteur worden, Oscar. Ja, dan kon ik uw mond als wijwatervat gebruiken. Ja, dat aan voetbal kijken dat je doet. Dan ben je er als supporter het rijden. Ja. Allee, de kampioenen! De kampioenen, de kampioenen. De kampioenen. Wij zijn de beste van het land. De kampioenen. Eerst het spel en dan de dorst. En daarna een bomenworst. Geen voetbal meer. Nu gaan we ons man tenminste terug hebben. En dan kan Pico die tv's een keer repareren, want oh, dat is toch... En wij kunnen het van nu af aan eens een beetje breder zien. En eindelijk eens in contact komen met mensen van een ander niveau. Ja, en ik ben niet goed genoeg zeker dat ik die wc's moet kansen. Carmijn. Maar niet met mij. Oh. Carmijn, jij begrijpt dat verkeerd. Als hoofd moet jij zeggen wie de wc's kuist. Ja. Huh? Ja. Xavier. Totdat een sergeant is goed geweest. Dames, ja. De laatste match is bijna gedaan. Daar drinken we op. Nog 5 minuten. Ja, ze zullen van katoen moeten geven als ze nog een goal willen maken. Hmm. Maar ja, dat is van geen enkel belang, hè, meneer Bulma. Zeg, meneer Bomen, nu dat we alleen zijn, hè? Mm-hmm. Na de match dan ga ik mijn oldtimer in orde brengen. Mm-hmm. En tijdens de repetities van Bieke, dan breng ik die tot voor de kantine. En mm-hmm. dan kunnen we hier een tour maken, hè? Mm-hmm. Dat is gewoon een feestelijk, hè? Mm-hmm. Ik spijtig dat ik hem moet vuil maken. Mm-hmm. Zeg, als we die weg nu hier zouden aanbrengen, mm-hmm. dat zou nog wel een keer een verbetering zijn, hè? Mm-hmm. Allee, kampioenen! Alle jongens! Kom aan, mannen! Kom aan, niet laten vallen! Ja, goed, Pico! Ja, de andere wel! Ja, hier! Ja, hier! Ja, ja! Ja, hier! Ja, hier! Ja, hier! Ja, van de ploeg. Ja. Ja, beste vrienden, het is vandaag een dag van dubbele vreugde. Ja, bravo voor meneer Boom. Ja, dat zie ik al, het is goed. Want we hebben aan de ene kant onze overwinning van onze ploeg en een prachtige slotmatch, maar vooral een dag een televisie optreden en deelname aan de zoetmixwedstrijd van onze plaatselijke vedette van eigen bodem, ons alle Bieke en zij zingt Samantha Fox.
succesvol. Pico, die het doelpunt heeft gemaakt. Xavier, die fantastisch heeft gekiept. En voor onze pa, de beste bruiter van de hele wereld. Don't know what it is, what makes me love you so. I only know I never want to let you go. Because I'm starting something, and can't you see? That ever since we met, you got a hold on me. It happens to be true. Tere Bieke, ik weet zeker dat jij die soepmixwedstrijd zult winnen. En als je dan gelanceerd bent, dan mocht jij oproepster worden op mijn vrije zender. En misschien, dames en heren, wordt Bieke Krukke nog Miss België. Maar ik wil niet met televisie. Oh. Nee, je hebt toch mijn brief gezien? Ik wil journaliste worden. Waarom probeer je dat met televisie? Oh, wel, in mijn cursus staat de beste manier om een reportage te kunnen brengen is infiltreren in een milieu. En ben ik geïnfiltreerd in de showbiz, maar ik wil helemaal geen zangeres worden. Maar van Pieke. Pieke, laat jij zo'n kans liggen? In die brief staat nogthans dat er misschien voor u een grote toekomst is weggelegd. Ja, hoe weet jij dat? Uit een goede bron, zeker? Ik heb mijn brief opengemaakt en je weet dat ik dat niet kan hebben. Ik heb een brief, maar van, we kunnen dat doen? Ik toch hoe niet. Weet je het dan? De moeder die voelt dat. En bij bekend gezicht voor bij de vrije televisie. Wie gaat dat doen? Wie kan dat doen? Want dat hoofd van die wc's, dat doe ik niet. Ik kan mensen niet met mijn voeten af te richten. Zeg, voorzitter. U wilt technicien, hè? Zoek je maar op een ander. Ja. Geen sponsor, geen reparaties. Voor mijn part kun je zelf Gerard spelen in uw artiestenbaan. En mannen, wij kiezen voor de voetbal. Abel, maar je moet spelen zoals vandaag. En dan zal ik mijn vrije televisie nog een beetje uitstellen. En dan zal ik de ploeg volgend jaar blijven sponsoren. Ja! Want er juist hebben we niet goed geluisterd, dan maar dachten dat ons ploeg. Laat Pieke inzommen, nu met de gitaar, want die heeft geld genoeg gekost. Allee, vanuit, kom aan. 1, 2, 3. Beach Grace. Vrienden, vrienden. Nu dat we dus op een belangrijk verkeerspunt staan, ons leven. Het is keerpunt. Ja, dat is goed schoon, meester. Wil ik een geste doen? Ik geef de tournee-generaal. Dat ploesje wordt opgedoekt, er komt die vrije televisie. Nee, Dimitri, jongen. Nee, ik heb mijn plannen moeten herzien. De vrije televisie wordt uitgesteld. De ploeg blijft. Zeg, Oscar, die de tournee-generaal. Dimitri, jongen.